Buongiorno tutti, questi sachen bijna ik nieuw te zeggen. Oei, Piek. Voor die afzet, dat je afzet, dat je dat je. Gaat er nog op ometen. Ja, goed straatje, goed saaya. Hij mag dat. Nog zijn je dus wat tijd is het niet. Zo zeggen hij mag dat, goed saaya. Samar huntlong 가라. 벌써가지고 나 이제 나 들어갔다 했는데 안 듣던 얘기 있으니까 저거 소리 많아 사람들 나 下锅说话们呀都还是来们哟，你说与我们哟哟一，小八九来们哟一哟，当心小妹们哟，带着你来们哟，发光自己妈妈哟哟一，身体不来们哟一哟。唐婆娘来么哟，莫小张来么哟，我有一杆么哟哟一，小手枪来么哟。